Ja, hier staat er dan de jeugdprins van Stadsvastelavondsvereniging De Nul, Wim Bussen. Ik ben Mick de Eerste. Ja, en Wim is Mick in het dagelijks leven. Hoe woont er? Wie oud is er? Ik ben 12 jaar, gewoon op de Kapellaan met mijn pap en op de Matthias Kronenburgstraat bij mijn mam. En ik ga van lezen, voetballen en tekenen. Nou, dat is een hele mond vol. Dus heel gaat hobby's hoor ik al. Dat zeker. Ja. En vastelavond vieren, dus dat ook al lang. Ja, mijn ganse leven eigenlijk. Want zijn papa en mam bij de vastelavondsvereniging, of wie zit dat? Ja, mijn papa en mam hebben de vastlopen met de paplepel ingegeven. En toen met mijn vriend die in de eerste stad jeugdprins werd, toen dacht ik dat wil ik ook. En, Toen zocht ze dat als voorbeeld. ja. Dat geeft me niet langs de naast. Dat ga ik een keer weer. Ja, Fantastisch. En heb ze broertjes of zusjes? ik heb 2 zusjes. Eén is helaas overleden en ik heb één zusje Robin, die is 10 jaar. Kijk aan, kijk aan. En jij het ook gewoon met? Ja, dat zit bij de kindergarten. Ja. En loopt ze zelf ook al langer bij de nul met, bij de jullie jongens, of niet? Nee, dat niet. Maar ja, ik ben altijd wel bij de nul. Dus Altijd toch wel te vinden. ja. Ja. En Wim heb ze neven dicht staan. Wim zijn dat? Ik heb al eerst mijn eerste adjudant, dat is mijn nichtje, Isis Wagemans. Dat ken ik al mijn ganse leven eigenlijk. En dat is mijn beste vriend Gabriel vanaf de Kakschool. Dat is een Limburg soort voor kleuterschool. Ja. En ja, we zijn ook al heel lang vriend. Schoon, dus toen was familie van deze jeugdprins. Ja. Ja. En wie is dat voor dich? Du werd dus natuurlijk gevraagd. Wim heeft dich benaderd, hij zelf. Ja, ik kwam eerst ook binnen bij ons en toen gingen we zitten en toen vroeg hij dat. En heb ze dat ook aanzien komen? Had er dat al eens eerder gezegd? Van als ik jeugdprins werd, dan werd toen mijn adjudant? Nou had hij niet gezegd, maar ik denk wel dat ik dat had gedacht. Ja, dan was het sowieso dicht geweest dat je dat samen kon vieren. Ja, ik denk het wel. En Wim best toen in het dagelijks leven? Hoe zit ze op school? Wat doet ze? Ik ben Isis, ik ben 12 jaar en ik zit op Broek in de eerste klas. En ik hou van dansen, shoppen, afspreken. Heerlijk, lekker genieten. Ja, En wie bevalt dat om adjudant te zijn van Mick? ja, heel leuk. Ja, En wat is er zo leuk aan? ja, we gewoon vaak op pad en met iedereen vind ik wel heel leuk om te doen. Nou, mooi, ja, want je gaat heel gaat metmaken, ja. En dan gaan we naar deze adjudant. Du bent dus een vriend van de jeugdprins. Ik ben Gabriel, vriend van Mick. En mijn hobby's zijn tekenen, zoals de spreuk van Mick. Skaten en gewoon lekker buiten zijn. Lekker actief zijn. Ja. En wie werd dus toegevraagd? Eerst kwam Mick naar mijn huis toe. En toen zat hij met zijn hele gezin voor de deur. En toen ging hij zitten en toen vroeg hij dat. En wat dacht ze? Dit had ik niet verwacht. Want ik wou eigenlijk in de auto stappen en naar Frankrijk toe gaan. Voor de zomervakantie. En toen zat Mick opeens op de stoep. Ja. Dus de hele vakantie heb ze zitten stuiteren. Ja, joh. Maar wat gaat er allemaal gebeuren? Wat gaan we allemaal metmaken, hoor? Sean, en wie ziet dat seizoen? Hoe oud voor dich? Wat hebben ze tot nu toe allemaal metgemaakt? Ik heb vooral heel veel recepties gehad. Ik had zonnig mijn eigen receptie. Ja, dat was heel schoon. We hebben echt bergen vol cadeaus gekregen. En, ja. En heel veel te snoepen, geloof ik ook. Hè? Ja, slokpotten, chips, echt alles. Ja, fantastisch. En nu ga je natuurlijk nog heel veel metmaken. Heb je een idee van wat er nog allemaal op de gaaf komt? Ik heb nog een paar recepties. Ik heb vrijdag op mijn show mijn leesgekoor. En dan mogen ik en mijn adjudant samen in de jury zitten. En met de vastelavond solofstatie. En nog allemaal andere dingen in de optocht. Daar heb ik allemaal heel veel zin in. Ja, dat kan ik me voorstellen. Op dat hele grote podium, op de statie voor statie, dat is wel heel bijzonder. Voor 16.000 man. Kijk, dat werd er al. Ja, fantastisch. De straalst erbij. Heb zich ook een groot contact met de grote prins. Wie heet dat? Ja, dat is de hele jonge prins, 23 jaar. En dat is eigenlijk wel leuk. We hebben ook veel en we kunnen het goed vinden samen. Nou, prachtig. Tot slot willen we natuurlijk sluiten met die spreuk. Want we zijn heel benieuwd wie dat gaat klinken. En hij had het er al een beetje over, die adjudant. Wie met de spreuk verzonnen voor Mijn oom, die zit daar. En mijn pap en ik en mijn mam. Kijk, Sean, nu zijn we wel heel benieuwd. Dan verwensen we alvast een hele schone vastelavond. En je mag zelf afsluiten. En natuurlijk, zoals altijd, jullie gaan met mijn leerspreuk samen kleuren de vastelavond. Schone vastelavond. Doe ook. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond.